Een augmented reality belsysteem, net zo bruikbaar als Zoom of Teams, maar met de beleving dat je echt samen bent in één ruimte, biedt enorme voordelen. Als het beperkende videokader wegvalt en iemand virtueel bij jou in de ruimte staat, is communicatie ineens een stuk minder beperkt. TNO ontwikkelt momenteel een AR-belsysteem en test dat in de ouderenzorg. En wij willen een systeem hebben dat hen echt in contact brengt met elkaar. Dat ze het gevoel hebben van wij hebben samen koffie gedronken of wij hebben echt samen met elkaar gezeten. Als een kleindochter dan virtueel op bezoek bij haar oma gaat, werkt dat als volgt. Oma zit thuis met een grote iPad waardoor ze haar eigen kamer ziet. De kleindochter zit in haar eigen huis en haar beeld wordt met 3D-dieptecamera's opgenomen en samen met het geluid als live 3D-stream verzonden naar oma. Voor de ouderen wilden we de opstelling zo eenvoudig mogelijk maken, gewoon alleen een iPad. Oma ziet nu op de bank voor haar kleindochter verschijnen als ze door de iPad kijkt. Vervolgens moet je rekening mee houden dat je het beeld correct in de ruimte plaatst. Het moet echt lijken alsof hij op die stoel zit. De sensoren op de iPad scannen continu de ruimte, waardoor de 3D livestream op de juiste plek en in de juiste grootte in de ruimte wordt geprojecteerd. De techniek wordt in nauwe samenwerking met gedrags- en ergonomiewetenschappers verder uitgebreid. Zo wordt het beeld inmiddels ook daadwerkelijk driedimensionaal gebruikt in een AR-bril. En werken we daarnaast ook aan uitbreidingen met aanrakingssensoren, waardoor de beleving van samenzijn nog verder wordt versterkt. Deze innovatie is ook uitermate geschikt voor professionele vaardigheidstraining. Voor experts, zoals specialistische monteurs of artsen die op afstand meewerken, en live events. Benieuwd wat deze techniek voor jouw organisatie kan betekenen? Neem contact met ons op.